We zijn een beetje aan de late kant, maar beter laat dan nooit. We zitten met wat oudere liedjes op dit moment op diverse programma's, waaronder Hart voor Muziek. Maar we zijn bezig met een nieuwe single en die komt, zoals het er nu uitziet, 11 dagen voor het carnaval op de markt. Heb jij nog aaier in de koelkast? Dat was een Brabants liedje en we hebben eigenlijk nu, 2009, hebben we een heel leuk idee. Ik ga niet zeggen wie het is nog, maar we gaan het met iemand samen doen. En die combinatie die maakt het leuk, smeuig, grappig. Ja, carnaval is hot. Als ik kijk naar de agenda voor dit jaar. Ja, het is toch weer ouderwets een paar keer per dag en een paar weken van tevoren. Dus voor ons is wel echt, om het zo maar te zeggen, de tijd dat we het even moeten gaan doen. Dat is wel de carnavalstijd. Gelukkig, nog steeds. We moeten een beetje op onszelf letten. Niet te veel drinken, hoewel water is dan geen probleem. Een biertje tussendoor kan wel, maar je moet een beetje opletten dat je uitgerust bent. En dan is het heel goed vol te houden. We hebben gelukkig wat ervaring achter de rug, dus wij komen er heel goed doorheen. In Hilversum, de concurrentie ten opzichte van internationale platen is gewoon nul. Dus er moet gewoon veranderd worden. Er moet gewoon een zender komen of er moeten mogelijkheden komen dat het ook meetelt. En dat je daardoor ook gewoon die aandacht en die airplay krijgt. Dus die formats, die moeten gewoon ook, de formats die er zijn voor de internationale platen, die moeten er ook zijn voor de nationale Nederlandstalige platen. Die moeten gelden voor de nationale artiesten, ja, inderdaad. Ze waren binnen 1 week al over de 10.000, dus we moeten gewoon gaan voor 50.000 binnen 2 maanden. Dus kijkers van TV Oranje, artiesten, doe mee, sluit u aan en zorg ervoor dat het gewoon op 28 maart 53.621 leden zijn. En voor TV Oranje een tip, ga er gewoon voor. Niet voor 100%, maar voor 200%, dan komt het helemaal in orde.